Dankjewel. Verkeerde deur. We moeten aan de andere kant zien. Maar het is natuurlijk wel, laten we toosten op de goede dingen in het leven. En dan allemaal jaartallen erbij. Dus dan zou ik, als ik mijn fantasie de vrije loop gewoon, zien dat mensen die hier wonen, die al veel te vieren hebben gehad. En die wel halden van een feestje. Pas op het... Hey, mijn batterie is... Ja, denk wel aan, ja. Ja? Ja. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Mag ik u even storen? Dat mag altijd, denk ik. Ja? Spreekt u Limburgs of Nederlands? Het kan, nou ja, van alles wat. Van alles wat. Proberen we eens. Nou, we kwamen net de buurvrouw tegen. Ja. En die zei van, toen wij vroegen over het spandoek wat er hangt. Ja. En toen zei hij van, ja, volgens mij zijn ze thuis. We waren zo benieuwd. Kent u het programma toevallig? Ik heb geen idee wat het over gaat, maar... Het programma heet Onderweg van de Limburgse televisie, van de Limburgse omroep. Wij rijden altijd à Lempo-Vries rijden wij rond. En als we ergens denken van, nou daar zit misschien wel een verhaal aan vast. Dan proberen we met mensen in gesprek te gaan. En ik zeg net, volgens mij wonen hier mensen die al wat te vieren hebben gehad. Ja. En volgens mij wonen hier mensen die van een feestje houden. Oh, beide klopt wel. Ja. Want laten we toosten op het leven. Ja. Leg eens uit. Nou ja, goed, op zich heel simpel. Ik heb de coronaperiode gehad. Ja. En in de coronaperiode zijn natuurlijk een aantal feesten gewoon achterwege gebleven, omdat het niet uitgevoerd kon worden. En nou ja, het verhaal wil gewoon zijn, in de tussentijd zijn we 25 jaar getrouwd geweest, dus dat hebben we niet kunnen vieren. We zijn bijna 50 mogen worden, wat eigenlijk niet gevierd heeft kunnen worden. En toen hadden we zoiets van, nou ja, weet je, dan als alles voorbij is, dan gaan we een tuinfeest houden, dan gaan we daar eens moois organiseren. Dus zodoende hebben we op een gegeven moment gezegd, we toosten op het leven. En in de tussentijd zijn de kinderen ook nog een keer jarig geworden. Dus de hond is jarig geweest. Nou ja, goed, alles hebben we bij elkaar gepakt. Kijk. En weet je, je kunt maar iets aangrijpen om een feest te maken. Ja toch? Ja, ik denk er helemaal zo over. Ja, dat klopt dat toch. Dus, Ja, maar goed. je moet maar een reden hebben om een feest te vieren. En we hebben zoveel moeten missen. Ja. Dan is het leuk om een keer goed uit te pakken. En dat zat ook echt allemaal in één feest. Ja hoor, daar hebben we gewoon één compleet feest van gemaakt. En wanneer was dat? 18 juni of zo. Oké. Zie je uit mijn hoofd even? Oh, maar erbij, zoiets. En spandoek maar gewoon laten hangen. Nou ja, zoals je ziet, we hebben nog niet heel lang geleden gebouwd. Dat hebben we onlangs eraan gezet. En dat stukje moet nog bekleed worden met het hout dat hier zit. Is dat ook wat ik ruik? Dat zou zo kunnen. Er zit zelfs een beetje een bepaalde geur zit eraan. Dat klopt inderdaad. Ja, het is een houtgeur, maar ook iets van een behandeld houtgeur. Nou, het is grappig. De ene zegt, joh, ik ruik een beetje iets van koffieachtig iets. En de andere die... het is heel bijzonder, maar dat is gewoon een type hout dat het is. Ja. Maar dat is, niet, ja, dat is gewoon verduurzaamd. Niet meer en minder. Verduurzaamd. Ja. Maar toevallig niet met die Japanse methode van verwarmen of met vuur ja, of... koken, gewoon, het is gewoon gekookt hout. Het is gekookt hout. De zure zijn eruit. Oké. En dat betekent dat het dan niet meer verkleurt? Of... Ja, het duurt voor lang. De duurzaamheid neemt toe, dus Duurzaamheid. het valt minder snel. Oké. En zo is het verhaal eigenlijk, wat is. En daarom hangt de spandoek nog eraan, totdat het ware het hout er is en dan kun je het afmaken. Dat is het verhaal. Ja, het hangt precies. eigenlijk een beetje als Ja, het heeft- gevelbedekking. Ja, we hebben het eraan gehangen op het moment dat wij, toen het feestje kwam, moesten we iets moois maken natuurlijk, moet je een beetje aankleden. Nou, dat past precies erbij. En nou ja, totdat het hout er is, blijft het gewoon hangen. Zo simpel is het. En het mooie is, er komen heel veel reacties op. Je ziet nou wel, jullie komen hier aan de deur. Ja, nee, maar het is leuk, want Ja. het straalt iets uit van hou van het leven, Ja. koester je geluk, Mhm. dat soort dingen. Want dat is wel zo in onze maatschappij van tegenwoordig, waarin iedereen altijd maar aan het rennen en het vliegen is, moet je toch af en toe even pas op de plaats maken. En Ik denk dat het belangrijk is dat je samen met vrienden en familie bent. En de momenten dat je het samen kunt vieren, moet je het zeker doen. Wat morgen gebeurt, dat weet ik niet. Dus iedere dag is er eentje. Brabander.
Nee hoor, geboren en getogen Limburger. Maar, Echt waar? maar ik rij overal rond, dus wat dat betreft mijn dialect schiet alle kanten Oké, op. ja, want dat weet je niet. Dat weet je niet? Dat weet je Ja, niet, dat hoor. zit ook wel een beetje in deze Ja, contraien. Maar ja. dus wel hier, geboren in? In Bergen, Nieuw-Bergen. Oké. Ja. En getogen? Rijden. In Brabant uiteraard. Gilze, ja. Ja, precies. En dan een stukje Mielenhout bij Helmond in de buurt. Ah, kijk. En uiteindelijk toch in het mooie pittoreske Blitterswijk terechtgekomen. Dus Nou, al 27 jaar. Dus, dat laatste ben ik helemaal, mag ik je zeggen? ja, alsjeblieft. Hoe heet je trouwens? Alexander. Alexander, ben ik helemaal met je eens. Superleuk dorpje. Met volgens mij toch ook wel een bloeiend verenigingsleven. Absoluut, zeker. Nou ja, het grappige is, wat ik net al vertelde, voor mijn werk, ik kom eigenlijk in zowel Duitsland, Nederland als België waar ik rondrijd. En vaak is de vraag van waar kom je vandaan? Hè? Nou ja, goed, dan is het Blitterswijk en dan zeggen ze Blitterswijk. En dan moeten ze wel eens denken van, ja, dan moet ik uitleggen, wat is het dan? Hè? Dan zeg ik, nou ja, door Limburg wat er aardig is, maar het mooiste is, eigenlijk heb je gewoon het mooie van Blitterswijk vind ik altijd gewoon, je hebt daar een dorpsplein aan zitten en er staat een mooie boom. Er staat de kroeg zit erbij, Ja. de kerk zit erbij, het gemeenschapshuis en de school uiteraard. Ja. En dat allemaal compleet, ja, dat zorgt gewoon voor een mooie uitstraling. En dan terugkomen op de vraag die je stelt, het verenigingsleven. Nou, ik denk voor een dorp van 1200 inwoners, dat wij zeer zeker een mooi dorp hebben wat ik met een goed verenigingsleven is. Ja, want ik ben nog niet zo lang geleden in dat nieuwe gemeenschapshuis, Ja. althans verbouwde gemeenschapshuis geweest. Ja, Er zit een jeugdclub zit er. ja het honk. Ja, Het honk? inderdaad. Ja. En de schutterij heeft een heel mooi nieuw... Dat is van afgelopen weekend opnieuw geopend. Kijk. Dus dan is het geopend een nieuwe locatie waar ze zitten. Doe je zelf iets in het We verenigingsleven? zitten bij de Vervaren. Muziekvereniging Moedenijver. Ja. We zitten bij je. Ja, mijn vrouw onder andere die is actief en ik zit in bestuur. Oké, is je vrouw er? Nee, die moet werken. Het verschil moet er zijn. Nee, en heb jij home office of ben je vrij? Nee, ik heb vandaag een thuiswerkdag, dus ik zat mooi achter in het hokje en ik denk, de hond begint te blaffen. Ik denk, ik hoor de bel. Ik denk, mijn dochter maakt lopen, maar dat was niet zo. Dus, Oké, het duurde inderdaad even voordat je hier Ja. was. Je hebt achter ergens een man cave waar je zit te werken? Nee, dat is gewoon heel simpel. Het is gewoon een kantoortje wat achter aan het huis zit. Dus dat, Oké. ja. Zonder dat we kentekens in beeld gaan brengen, maar een Duitse kenteken. Ja. Jij werkt voor een Duits Ik bedrijf? werk voor een Duitse steenfabriek. Oké. Ja. En net al aangaf, ik zit eigenlijk door België, Ja, gedeeltelijk Duitsland en half Nederland in. veel op de weg dus. Ja, absoluut. Ben je iemand die graag in de auto zit? Ik heb er geen hekel aan. Nee. Nee, want had je de broek niet moeten doen, hè? Nee, precies. Nee, precies. Dat is ook zo. Ik zit ook veel op de weg. Ik heb er ook geen hekel aan. Maar maak je het dan een beetje gezellig in de auto? Muziek erbij? Het is net leven, hè? Je moet er een feestje van maken. Dus ook in de auto, absoluut. Ik vind het ook leuk om muziek te draaien. En op het moment dat je tijd ervoor hebt, want vaak is het natuurlijk ook telefoongesprekken die je voert. Maar goed, in de auto, een lekker stukje muziek, dat is wel belangrijk. Wat is jouw muziek? Dat is een goeie. Dat is heel breed. Dat kan van Nederlandstalig tot en met Engels tot Duits, tot en met klassiek tot en met hardrock. Het is net de buiten waar je in zit. Dus dat varieert nog alles. Nee, kan ik me heel goed mee identificeren. Is dat dan ook zo dat je bijvoorbeeld 's avonds altijd andere muziek aan hebt in de auto dan overdag? Of een beetje stemmingsgebonden ook? Ja, de stemmingsgebonden ligt wel zo een keer aan. Er ligt wel eens een keer hoe dat je de dag erin zit. Maar ik vind het wel eens gewoon lekker om even rustig muziek op te zetten, lekker rustig te rijden. En dan van A naar B te komen, even ontspannen. Helemaal goed. Oké. Je hebt een dochter thuis. Ja. Hoeveel kinderen hebben jullie? We hebben twee dochters. 2 dochters. Ja. In de leeftijden van? Ze zijn inmiddels 18 en 20. Daar staat ik op het plakkaat voor aangegeven. Ja, de 18 had ik inderdaad. De 20 was me... Ja, had ik ook een 50 gezien? ja dat zijn mijn vrouw en ik. Dus we zijn, inmiddels zijn we weer wat verder nou. Maar ik ben 50 en mijn vrouw is 51 inderdaad. Ja, Oké. klopt. Niet om weer op hetzelfde terug te komen, zoals we begonnen zijn, maar ga je ook anders naar het leven kijken? Hè? Als je rond die... Dat is een beetje de leeftijd waarop je wat meer gaat reflecteren. Hè? Ja, nou, absoluut. Zeker. Heb je wel eens gedacht van als ik het nog een keer zou doen, dan zou ik dit of dat anders doen? Nee, ik ben eigenlijk wel tevreden met het leven zoals het nou is. Absoluut. Misschien nog meer genieten van de mensen die om je heen zijn die weggevallen zijn. Maar goed. Oké. Ja. Recent nog iets? Ja, nou ja, goed. Er zijn een aantal mensen weggevallen. Ja. Ja. Dus,
Nou weet ik van mezelf ook dat als er mensen wegvallen, dan denk je soms, en dat kan nog heel lang duren, zo van, had ik nog maar dit gezegd of had ik nog maar dat gedaan. We hebben het geluk gehad, laat het zo zeggen, dat we wisten dat ze ziek waren en dat ze zouden vertrekken. En vandaar hebben we mooie dingen mogen doen. Dat het daar opbouwen. Ik vind het woord vertrekken wat je gebruikt, vind ik eigenlijk wel mooi. Want soms vertrekken mensen, maar toch blijven ze altijd hier en in je hoofd en in je hart. Dat sowieso. Ja. Dus je had het over de auto. Nou, het gaat over mijn broer onder andere. Die is een paar jaar terug overleden. Zeg maar. Die was dan 51 jaar, dus dat betreft ook vrij jong. En zijn printje die is gewoon op mijn zonneklep. Dus iedere dag gaan kijken even. Dus hij zit altijd bij me. Ja. Ze zeggen vaak dat mensen die vertrokken zijn, dat die nog vaak met iemand meereizen als gids. Nou, dat is mijn bescherming. Dat is jouw broer. Zou mooi zijn, mooie gedachte in ieder geval. Dus. Alexander, dankjewel voor het gesprek. Nou, jullie bedankt in ieder geval. Leuk dat jullie er waren.